We zijn hier bij de politiehondenvereniging Saaftingen uit Klingen. En we hebben vandaag een uniek evenement. De club die bestaat namelijk 50 jaar. We zijn begonnen in 1968 met het opleiden van honden die geschikt zijn voor politiediensten, voor bewakingsdiensten, speurhonden, allerlei honden die in de maatschappij gebruikt worden. Bij de overheid bijvoorbeeld. Die richten wij hier af. En we hebben echt een uniek programma. Wij zijn lid van de Koninklijke Nederlandse Politiehondenvereniging. Een bond van ongeveer 5000 leden. En we hebben, zoals ik al zei, een heel uniek programma. Dat eigenlijk uniek is in de wereld. En onze honden die worden dan ook, als ze opgeleid zijn en gediplomeerd zijn, of gecertificeerd zoals wij dat noemen, gaan ze heel de wereld over. Je ziet bijvoorbeeld bij de politie in Nederland, alle honden die daar gebruikt worden, die worden allemaal afgericht binnen de KNPV. En zo is dat ook met de buitenlandse politiediensten. Of je naar de Verenigde Staten gaat, of je gaat naar Australië, of Colombia, of Mexico. Overal worden de Nederlandse honden gebruikt. Nou, wat we hier nu zien, dat zijn de volgoefeningen. Dat is eigenlijk de basis van heel de dressuur. Een hond die moet aan de lijn netjes kunnen volgen. Een lijn van ongeveer een meter. Die mag niet strak staan. De hond moet oplettend naast zijn baas blijven lopen. Zijn tempo bepalen. De baas bepaalt het tempo. En de hond die volgt netjes. Nou, dan legt hij een bepaald parcours af. Komt hij terug bij de keurmeester. En dan gaat het lijntje af. Dan moet datzelfde traject afgelegd worden los. De lijn die moet weg, mag niet te zien zijn voor de hond. En dan gaat de hond op commando van de geleider gaat hij weer mee volgen. En onderweg moet hij twee keer van plaats verwisselen. Dus van links naar rechts op commando. En een eind verder weer van rechts naar links. Nou, en de derde volgoefening, dat is de fiets volgen. De fiets staat ongeveer een meter of 10 van de keurmeester. Die moet hij ophalen. De hond loopt links naast hem. Bij de fiets aangekomen moet hij van plaats verwisselen naar de rechterkant. De geleider neemt de fiets mee naar de keurmeester. En dan moet hij vanaf daar weer hetzelfde traject afleggen. En dan mag de neus van de hond niet voorbij de as van het voorwiel komen. En alles wat hij dus niet goed doet, dat zijn puntenaftrek. En nou is het een wedstrijd, dus hier gaat het om de eerste plaats. Normaal gezien hebben we keuringen voor de certificaat. Hè. En dan moeten ze hun diploma halen om bij de politie te kunnen functioneren. En dan gaat het om de puntjes. En elk puntje wat dan niet gewaardeerd wordt, dat is jammer natuurlijk. Nou, deze oefening is voorwerp bewaken. De hond die moet ongeveer een minuut bij een voorwerp blijven liggen. In dit geval is het een aktentas. En de helper die probeert die tas weg te nemen. En dat gaat hem absoluut niet lukken, want daar zijn ze natuurlijk op getraind. De hond die mag pas uitkomen als de helper ongeveer 2 meter van het voorwerp is genaderd. Het doel van deze oefening is, vroeger had je heel veel politieagenten die op de fiets gingen bijvoorbeeld. Het kan voor hetzelfde geld een fiets zijn die daar ligt, die hij moet bewaken. Hij kan ook even naar het toilet moeten, noem het maar op. Even iets gaan drinken, hij laat de hond even achter bij het voorwerp. En dan moet hij bewaken, er mag niemand in de buurt komen. Nou, de hond die mag dus pas aanvallen als hij 2 meter van het voorwerp verwijderd is. En moet, als de helper enkele passen achteruit gaat, moet de hond uit de eigen beweging weer loslaten en weer terug naar het voorwerp gaan. Dat is de moeilijkheidsgraad. We hebben een 15-tal leden. Niet allemaal leden die de honden africhten.
ongeveer 7 à 8 mensen die richten de honden af. En de andere leden die hebben een andere taak. Die zorgen dat de spullen klaar zijn. Die fungeren ook als keurmeester. De kantine moet natuurlijk beheerd worden. En er moet ook het pak aan gedaan worden. En daar zijn ook weer speciale mensen voor. Wat we hier zien is de oefening afleggen. Er is toevallig een clublid van ons die meedoet aan de wedstrijd, als enige van de club. De rest komt overal uit alle hoeken van Nederland naar hier om te strijden voor de eer natuurlijk. We zien hier de oefening afleggen. De hond die moet 3 minuten blijven liggen. Er ligt ook voedsel in de buurt. En de geleider die moet uit het zicht van de hond mag hem eigenlijk niet zien en ook niet ruiken. En dus de bedoeling dat hij mooi netjes op zijn plaats blijft. Nou, alles wat hij daarbij doet, wat hij niet mag, dat kost natuurlijk weer punten. En het gaat hier toch om de eerste plaats. Pakwerker, het zwaarste beroep van vandaag, denk ik. Ja, dat kunnen we wel zeggen, ja. Dat is iets heel anders als je met een hond aan de start staat. Ja, dat komt er iets meer kilootjes en wat conditie bij kijken als een hondje wegsturen. Ja. Moet je ook speciaal trainen om dit werk te kunnen doen? Ja, als pakwerker ben je gecertificeerd. Je hebt daar 2 divisies in, dat is een afdelingshelper. Dan kom je voor je provincie uit. En als je algemeen helper bent, dan kun je voor heel Nederland uitkomen. Ja, Jury en ik die vandaag het zware werk verrichten zijn allebei algemeen. Dus kunnen landelijk uitkomen. En we zijn daarbij zelf verantwoordelijk voor onze gesteldheid en onze conditie. Dus daar is geen speciaal traject voor. Dan moet je gewoon zelf bijhouden door middel van fietsen, hardlopen, cardio training. Dus zo hou je conditie op peil, pakwerk maken. Ik kom uit Limburg van Venray. Ja, ik heb vanmorgen vroeg zijn om 6 uur vertrokken. Dus een uurtje en 50 minuten. Zeg maar 2 uurtjes rijden om hier de wedstrijd vandaag te voorzien van pakwerk. Nou, de kwaliteit is denk ik uitermate hoog. Als ik vooraf aangaande al een week of 2, 3 geleden al de deelnemerslijst zag, stonden toch x aantal bekende namen op die wel in de sport hoog aangeschreven staan. Die zich meerdere malen, bijvoorbeeld in Eindhoven, is een heel bekend Nederlands kampioenschap elk jaar. En deze jongens die vandaag hier meedoen, die hebben daar al meerdere malen enkele gestaan. Dus een hoog deelnemersveld in ieder geval qua kwaliteit. Hup, politie! Hup, politie! Sterk! Voor Diesel is het een vuurdoop, want het is de eerste keer dat hij al een officiële wedstrijd meedoet. Ja, we zijn benieuwd hoe hij het er vanaf gaat brengen. Komt hij weer stok in de lucht, 2 keer halpolitie, boekje van naar beneden, hond inzetten. Pistool, schot, en dan komt hij. Netjes, heel netjes gedaan. Gelijk vast. Zonder over te bijten. Heel perfect, heel perfect. En dan zie je deze, die is een beetje feller bij de man. Die bewaakt hem al blaffend. En het mooie is natuurlijk, hij moet het geduld kunnen opbrengen tot zijn baas er is. Want hij mag die man nou niet meer aanraken. Nou, 25 meter transport krijgt hij weer een teken van de keurmeester om te gaan vluchten. Dan moet hij weer zonder commando vastgrijpen. En dan heb je best kans dat hij dat op het been gaat doen. Op het transport ziet er netjes uit. Zie je dat? Die pakt het been vast. En dat is natuurlijk heel moeilijk vooruitlopen dan. Dat is eigenlijk de beste manier om iemand tot staan te brengen. Nou, dat is perfect uitgevoerd. Daar zijn we als vereniging heel blij mee. Uw applaus alsjeblieft voor Gerben Jaspers met zijn diesel. Netjes, hè? Ja. Het dippenstak pak bestaat uit leer gecombineerd met jute.
Dus zowel vanaf de benen tot aan het borst-armgedeelte, zeg maar, dat is beschermd aan de onderzijde van leer. Leren beenkappen, leren broek en een leren pand voor over je borst en over je armen. En dat wordt weer bekleed met een jutebroek en een jutejas. Daaruit bestaat het pak. Daaronderin heb je vochtopnemende kleren. Dus dat is voor iedereen afwikkeling, kan een trainingspak zijn. Ik heb hardloopkleren aan, maar je kunt ook een overal aantrekken als het maar vochtopneembaar is. En je kunt jezelf nog beschermen door wat ik om heb, zijn neopreen mouwtjes. Dus van duikersmateriaal gemaakt. Dat is voor de bouwplekken, voor de bijtknijpjes, zeg maar. Daar kun je daar tegen beschermen. Hoe zwaar is zo'n pak? Het pak varieert ongeveer tussen de 20 en de 30 kilo. Dat is een beetje ja, ook afhankelijk van je lichaam natuurlijk. Hè. Hoe groter je bent, hoe meer leer eraan komt zitten. En hoe dik het pak is. Over het algemeen het pak van Jury en van mij, dat zijn twee wedstrijdpakken. Die variëren van gewicht wat minder, maar die zijn dus mate dunner. En dus qua gevoel, qua inbeet is ook wat, ja, wat pijnlijker. Het is vast ook geen goedkoop pak? Nee, het pak is rond de 700 tot 800 euro. Een compleet pak. Kijk, het pak, natuurlijk omdat er elke op gebeten wordt, er komt er slijtage aan. En dat is voornamelijk echt op het jute gedeelte, zeg maar. Omdat daar de honden echt op in vastbijten. Dat moet regelmatig vervangen worden. Omdat natuurlijk elke keer door het bijten, dan ja, komen er gaten en dan gaat het scheuren. Dus dat moet regelmatig onderhouden worden. Dus dat is één keer in zoveel tijd. Dan moet je gewoon zorgen dat je bartmateriaal even naar de reparateur gaat en gemaakt wordt. En omlaag. De is ingezet. De havers kijken even of het klopt. Zo, en zo doen we de boefje instarten. En het slijt. De vader die werd vorige op de kantine van Stappen van Nederland. Met één puntje verschil met de neus. Dat is ook leuk, hè? Kijk hoor, dat doet het. Ja, wij zijn eigenlijk gewoon een aantal mensen die eigenlijk samenkomen voor, met name voor het plezier. Dus er is niemand die zijn geld ermee moet verdienen, gelukkig. Het trainen wat wij doen, wij trainen volgens het KNPV-programma. Dus je hebt in Nederland, de Koninklijke Nederlandse Politiehondenvereniging die heeft verschillende programma's. Dus je kan zeggen, ik heb een hond, ik wil graag gaan speuren. Of ik wil echt het bijtwerk doen. Nou, dit is dan toevallig de Politiehondenvereniging Saaftig, is dan een club die doet het eigenlijk allebei. Wij zijn wel voornamelijk gericht op het bijtwerk. En wat wij dan doen is volgens het programma wat door de KNPV ook mede is opgesteld, dat wij een hond volgens dat programma africhten. En uiteindelijk doe je dat allemaal met als doel om daar een certificaat voor te halen. En op het moment dat je zo'n certificaat hebt, dan is die hond in feite, kan die gekocht worden door de politie. Er zijn ook een aantal mensen in Nederland die doen dat. Die zetten een aantal honden klaar per jaar. En twee of drie van die honden die gaan dan per jaar naar de politie. Onze club is voornamelijk gericht op echt het plezier hebben met de hond en zoveel mogelijk punten te draaien en mooie wedstrijden te draaien. En dus uiteindelijk als je een certificaat hebt, dan kan je daar een aantal wedstrijden mee doen. En uiteindelijk kun je er gewoon doorgaan voor je politiehond 2 certificaat of een objectcertificaat. Die hond die voelt daar heel weinig van. Als een hond pijn zou hebben, dan zou je iets met een hond doen wat hij niet graag doet en dan doet hij het ook gewoon niet. Die honden van ons, het is ook niet te vergelijken met een labrador of een tackle. Het zijn echt honden, het zijn echt werkhonden. Die honden, bijvoorbeeld, ik heb zelf een hond, die hond die doe je helemaal geen plezier met die hond te aaien. Dat vindt hij totaal geen bal aan. Die hond die komt uit zijn ren. En die wil maar één ding doen, dat is werken, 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 werken. En zodra die honden een pakwerken zien, die honden vinden het fijn om te bijten. En ja, die honden die zijn er helemaal gek van. Dus het is zowel voor ons een groot plezier als voor die honden eigenlijk. Ja, wij trainen in de zomer 3 keer in de week. Zaterdag, zondags en op dinsdagavond. Nee, die honden hier lijken het hele brute honden. Maar 9 van die 10 honden, dat zijn super sociale honden. Het zijn juist super sociale honden. De meeste honden die hier op een pak werken, die vliegen, die liggen s'avonds gewoon op de bank bij de baas. 50 jaar bestaan, dat is niet niks. En wij zijn met een klein clubje, we hebben een stuk of 10, 11 leden. We zijn ontiegelijk trots op en we zijn ook heel fanatiek. Het is ook een sport waar je elkaar heel veel moet helpen. Want in je eentje kan je een hond africhten. Je hebt altijd 2 of 3 mensen erbij nodig om iemand in het pak te gaan en iemand die op een afstandje de oefening beoordeeld. En ja, wij vonden wij hebben van tevoren gezegd, het is 50 jaar bestaan, daar moet iets speciaals van maken. En uiteindelijk hebben wij het voor elkaar gekregen om ook wel de beste honden van Nederland hier te hebben. En ja, daar zijn we echt ontiegelijk trots op. Het was een fantastische dag, zeker weten. Ja, okay. Jammer dat het voorbij is. Ja. Ik wil als afsluiting graag iedereen van harte bedanken. Toch zeker de geleiders die van alle delen van Nederland hier gekomen zijn. Om dit te beleven. En de helpers en de keurmeesters natuurlijk. Ja, en het publiek, want de publieke belangstelling voor onze maatstaven was echt goed. Was echt heel goed.
En we hebben, ja, we hebben echt kunnen genieten. En daar ben ik ja, echt heel blij om.